De griffiers bij het kantongerecht voor strafzaken hebben het werk sinds gisteren neergelegd. De lopende rechtszaken zijn hierdoor verdaagd. De zware regenbuien in het weekend hebben gezorgd voor wateroverlast in het gebouw aan de Fred Derbystraat. De zalen waren grotendeels onder water en er ontstond een enorme stank. Het personeel is de mening toegedaan dat het gebouw niet meer voldoet. De ruimten zijn te klein en het plafond ziet er niet uit. Verder loopt het gebouw bij het minste en geringste onder water. Het personeel is momenteel in beraad over de situatie.